Hallo allemaal en welkom op Planeet Kiddo. Hey, hallo! Wat leuk dat je er bent. En welkom in de dierentuin. We zijn hier omringd door een heleboel prachtig mooie dieren. Zal ik ze allemaal even aan je voorstellen? Dan leer ik je ook nog eens wat over elk dier dat we tegenkomen. Dat klinkt leuk? Nou, kom maar mee, daar gaan we. Dit is een beer. Beer! Van beren kun je leren. Ik ben er tenslotte zelf een. Er zijn veel verschillende soorten beren. De allergrootste beer woont in het Noordpoolgebied. Dat is de ijsbeer. Dit is een krokodil. Krokodil. Doet deze krokodil je ook niet een beetje denken aan een dino? Dat is ook niet zo gek, want de voorouders van deze engerts liepen al op de aarde rond toen de dino's er ook nog waren. Meer dan 65 miljoen jaar geleden. Cool, hè? Dit is een hert. Hert! Wat een prachtig mooi gewei. Het lijkt wel alsof er takken uit de kop van dit hert groeien. Normaal hebben alleen de mannetjes een gewei, al komt het soms ook voor bij vrouwtjes. De mannetjes gebruiken dit gewei om te laten zien hoe groot en sterk ze zijn. Dit is een olifant. Olifant! Deze grijze reus is het grootste landdier ter wereld. Een volwassen Afrikaanse olifant kan wel meer dan 6000 kilo wegen. En zie je die lange slurf? De olifant kan hiermee zelfs onder water ademen. Dat is nog eens een flinke snorkel. Dit is een giraf. Giraf. Even omhoog kijken. Giraffen hebben de langste nekken van alle landdieren. En kijk eens naar die mooie donkere vlekken op de vacht van de giraf. Er zijn geen 2 giraffen op de hele wereld met precies hetzelfde patroon. Dat is bijzonder. Dit is een aap. Aap. Apen zijn enorm slimme dieren. Apen kunnen zelf gereedschappen maken en gebruiken, problemen oplossen en met elkaar praten. Ze doen dit niet met woorden, maar met geluiden, bewegingen en het tonen van emotie in hun gezicht, zoals angst, boosheid of blijdschap. Dit is een gorilla. Gorilla. Wist je dat een gorilla geen normale aap is, maar een zogeheten mensaap? Dit komt onder meer omdat ze geen staart hebben. Gorilla's hebben net als andere apen een supergoed geheugen. Soms zie je gorilla's stevig op stokjes kauwen. Ze doen dit om hun tanden gezond te houden en vinden dit nog leuk om te doen ook. Dit is een nijlpaard. Nijlpaard. Nijlpaarden leven in het wild vaak in grote groepen. Deze bestaan voor het grootste deel uit mama-nijlpaarden en hun kalfjes. Nijlpaarden hebben zelfs een eigen taal waarmee ze met elkaar kunnen praten. Ze doen dit door te grommen en te snuiven. Dit is een neushoorn. Neushoorn. Je zou misschien denken dat de grote scherpe hoorn van de neushoorn van bot gemaakt is. Maar dat is niet zo. De hoorn van de neushoorn bestaat uit een stofje dat keratine heet. Ook je haar en nagels zijn hiervan gemaakt. Gek hè? Dit is een leeuw. Leeuw. Leeuwen worden ook wel de koning van de jungle genoemd. Maar eigenlijk klopt dit niet helemaal. Leeuwen wonen namelijk helemaal niet in de jungle. Leeuwen vind je vooral op savannes, grasvlakten en de grenzen van woestijnen in Afrika. De mannetjes hebben een prachtige haardos. We noemen dit zijn manen. Een vrouwtjesleeuw heeft deze manen niet. We noemen haar een leeuwin. Dit is een tijger. Tijger. De tijger woont wel in de jungle. Tijgers zijn de grootste katachtigen van de hele wereld. En een lawaai dat ze kunnen maken. Als een tijger keihard brult, is dit op 4 kilometer afstand zelfs nog te horen. Dit is een zebra. Zebra.
Deze wonderschone zwart-wit gestreepte dieren zijn familie van onder meer het paard en de ezel. En wist je dat ze hun prachtige strepen niet voor niets hebben? Als ze met z'n allen bij elkaar staan, is het moeilijk om de één enkele zebra uit te pikken. Dit beschermt ze tegen roofdieren zoals leeuwen en hyena's. Dit is een struisvogel. Struisvogel! Struisvogels zijn de grootste en zwaarste vogels ter wereld. Het zijn dan wel vogels, maar helaas kunnen ze niet vliegen. Struisvogels kunnen daarentegen wel enorm hard rennen. Tot wel 70 km per uur. Dat is snel. Dit is een pauw. Pauw! Heb je deze vreemde vogel wel eens in het echt gezien? Deze pauw met zijn mooie blauwe en groene veren is het mannetje, de haan. Hij gebruikt zijn schitterende staartveren om indruk te maken op de vrouwtjespauw, ook wel de hen genoemd. De hen ziet er behoorlijk anders uit. Zoals je hier kan zien, heeft zij bruine veren. Dit is een papegaai. Papegaai! Deze kleurrijke vogels kunnen echt fantastisch. Papegaaien. Dat betekent dat ze bepaalde geluiden die ze horen goed kunnen nadoen. Hierdoor lijkt het soms alsof ze echt kunnen praten, maar eigenlijk apen ze gewoon na wat ze horen, zonder dat ze het echt begrijpen. Zo hé, wat hebben we een hoop geleerd hè? Kende je al deze bijzondere dieren al? Kom, dan laten we ze allemaal nog één keer voorbij komen. Ik ben benieuwd hoeveel je er al onthouden hebt. Ben je er klaar voor? Daar gaan we! Beer. Krokodil. Hert. Olifant. Giraf. Aap. Gorilla. Nijlpaard. Neushoorn. Leeuw. Tijger. Zebra. Struisvogel. Pauw. Papegaai. En dat waren ze alweer. Kende je ze allemaal al? Als er nog lastige dieren tussen zaten, kijk dit filmpje dan gerust nog een keer. Je kan hem zo vaak afspelen als je wil. Als je nog meer filmpjes wil zien, abonneer je dan nu op ons kanaal. Er is nog van alles te ontdekken. Super bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei, bye bye!